Grote insprekers, grote oploop, dat let wosje en dat het leeft. Moandeitejûn koenen inwoners in het gemeentehuis van Damwâld haar een mening aan over de vraag of winkels in Dantemerdeel op Snein iepen maaien of niet. Koopzondag klinkt misschien modern en aantrekkelijk, maar in werkelijkheid levert het schijnvoordelen op, tast het de fundamenten van onze samenleving aan en vanuit ieder politiek invalshoek in deze raad zijn er redenen om dit niet te doen. Ik zit hier als christen die op een democratische manier een appel wil doen op de gemeenteraad om de winkels op zondag niet open te stellen. Wij staan hier vandaag niet als tegenstanders van vooruitgang, maar als betrokken inwoners die de zondagsrust zien als een moderne noodzaak. Op zondag is de winkel gesloten. Openingstijden blijven met het planvoornemen ongewijzigd ten opzichte van de huidige situatie. Ien inspreker spreekt hem wel uit voor iepenstelling. Hier verzien we een groot tuincentrum uit de Westereen, dat ik graag op Snein de dwaren iepen dwaan. Die zei dat ik mijn winkel net op Snees hier, maar dan had we de laatste 4 jaar hier, had we dat 2 miljoen omzet kosten. Wethouder Romy Kempenaar vertelt wat hij van de Janne vond. Grote insprekers, grote oploop, dat let wosje en dat het leeft. En dat het een emotioneel en beladen onderwerp is, wat het natuurlijk voor de RIEC een punt maakt moeilijk in de discussie. Ik snap de RIEC dat ze de hark zitten. Nou binnen de van de Janne 19 insprekers west, waarvan 18 die wie een Tjendersnees iepening en 1 voorstander. Ja, wat zei dat zo verdeeld is? Nou, dat er meer mensen op een hark zitten ook aan binnen die het binnen, dan mensen die op een hark zitten ook aan binnen die het voor binnen. Maar ik wil hier gewoon als toezichter. Morgen is het college die zal jaren wat er hiermee komt. Het college had hier geen formele rol nou op dit moment, maar ik wil gewoon echt nieuwsgierig van wat er zijn wordt, wat binnen voor en het yes. En wat er hier morgen komen zal, dat wacht je komen.